Hoi, goeiedag. Welkom of welkom terug op mijn kanaal. We gaan opmaken en kletsen. Ik heb een notitieboekje erbij met. Ik heb het even genoteerd, want anders dan ga ik dingen vergeten. Ik leg dat daar beneden naast me neer, dan kan ik het zien. En ondertussen ga ik dat even kletsen, ga ik opmaken. Maar. Ik maak me op met allemaal Essence & Catrice producten, nieuwe en oude, maar voornamelijk de nieuwe collecties. Als het goed is, staan die al op mijn kanaal, maar daar leg ik niet de nadruk op. Dus als je wil weten wat het is, dan is het waarschijnlijk al een keer voorbij gekomen en anders moet je het even vragen. Ik ben ontzettend verkouden, dus dat doe ik heel vaak tussendoor. Let verder niet op mijn stem, neus, dingen waaruit kan blijken dat ik verkouden ben. Dit is de Aquasplash Grip Primer. Dit is de nieuwe van Catrice en ik ben daar op zich niet zo van, maar... Toch maar een keer proberen. Kijken of die meer hydratatie geeft. Oké, waar ik het over wilde hebben, of wat ik wel een leuk idee vond, was je favoriete films en video's. Series. Voornamelijk. Dan heb ik favoriete series... Outlander. Ik vind dat leuk. Game of Thrones. Ja, ik vind dat leuk. Ik hou van die kostuumachtige drama's. We hebben ook zo'n serie van Rain. Dat gaat over Mary Queen of Scots. Het is volledig gefantaseerd. Superleuk. Wat ik ook leuk vond was The Witcher. Speelt zich ook een beetje in die tijd af. Charmed, maar dan de oude Charmed. Niet de nieuwe Charmed. De nieuwe Charmed vond ik niet zo... heb ik eigenlijk ook nooit gezien, maar... laat ik zo zeggen, was ik niet zo geïnteresseerd in. Sex and the City vond ik heel erg leuk om te kijken. En wat ik leuk vond, was de familie Kruis. Soof. De Luizenmoeder. Ja, dat vond ik allemaal wel erg leuk om te kijken. Heb je nog iets vergeten? Nou, geloof ik niet. Er zijn 1000 series, bij wijze van spreken, die ik leuk vind. Maar dit viel er bij mij echt wel uit, zeg maar. Vroeger had je ook zo'n serie op tv... Jack heette dat. J-A-G, Jack. En dat was een soort advocatenserie. En dat was voornamelijk advocaten in het leger. Of de marine, of ja, wat was het? Dat weet ik niet precies. Dat vond ik wel, Het is nu net of ik de mazelen heb, maar dat is niet zo. Geen idee wat eruit ziet. Zijn rode vlekjes, toch? Ja. Mijn favoriete films. Ja, wat vind ik leuk? Ik vind Avengerfilms leuk. Marvel, zeg maar niet alles. Je hebt ook een Marvel film over diegene die zich heel groot en heel klein kan maken. Dat wordt gespeeld door Paul Rudd.
Dat vind ik geen leuke film. Ik moet zeggen dat ik de nieuwe Spider-Mans. Word ik niet heel blij van. Maar Avenger films, Captain America, Thor. Thor. Iron Man. Dat soort vind ik wel leuk. En dan heb je Captain Marvel. Nou, dat mag je van mij overslaan, zeg maar. Een beetje extra dekking op de plekken waar het nog rood is. Harry Potter. Vind ik leuk. Lord of the Rings. Vind ik uiteraard Lord of the Rings. En ook zeg maar de Hobbit en dat soort films. Ik weet niet of ik dat... Je had ook zo'n prequel van Lord of the Rings. Die heb je ook van Game of Thrones. Die van Game of Thrones vind ik wel leuk. Die van de Lord of the Rings vond ik niet bijzonder. Wat vind ik verder nog erg leuk? Ik heb het allemaal genoteerd. Rocky. Blijf ik echt helemaal te woepie vinden. Ik kan er niks aan doen. Ik vind dat zo leuk. Top Gun. Had ik dat al gezegd? Top Gun vind ik leuk. Ik hou van dat soort... Oh, die is vast. Hele grote witte haar, zag je dat? Ja, er zijn een heleboel films die ik leuk vind, maar dat is dan toch wel een beetje, zeg maar, dat springt er wel uit voor mij. Er zijn ook films die ik gewoon kan blijven kijken. Gek genoeg. Even weer dicht doen. Dat, ja. Dat. Er zitten veel. Noord en Zuid. Oh, ik weet je dat nog. Oh. Heerlijk, die serie. Noord en Zuid, ja. Sowieso is Patrick Swayze een leuke acteur. Het is een beetje. Te laag en te dicht op mijn mond gekomen. Dan doe je gewoon zo. Ja, op tv vind ik spelletjes leuk om te kijken. Nou, voornamelijk spelletjes waar ik aan mee kan doen. Dus je hebt nu... ik weet er alles van. Vind ik erg leuk. Je hebt nu een nieuwe waar je allerlei connecties moet leggen. Dat vind ik ook leuk, maar dat vind ik wel wat lastiger. Ik ben gewoon niet zo snel, zeg maar. Dat komt door de MS. Vroeger had ik dat wel, maar het duurt even voordat ik het cognitieve... deze moet even goed geschud worden. En qua guilty pleasures, ja, The Real Housewives, Gooise Moeders, dat soort dingen is echt wel een guilty pleasure. Dat vind ik echt wel heel erg leuk om te kijken.
Hier word ik wel een beetje bang van, zeg maar. Zo. Ik vind het wel een hele mooie kleur. Als je het goed uitblendt, dan valt het wel mee. Sissi. Ja, dat vind ik ook. Maar ik hou van dat soort drama-achtige. Ik hou niet van horror. Ik vind het spannend. Iets spannend vind ik dan nog wel oké. Okay, maar horror, dat kijk ik ook niet. Ik weet dat ik toen ik jonger was. Nou, het allerengste wat ik kan hebben is Interview with the Vampire. En dat vond ik echt al heel spannend. Er is ook een scène in Harry Potter. Volgens mij in 7. Dat ze naar zo'n grot gaan. Waar dan van die wezens uit het water komen. Nou, echt. Ze schiet mij maar weg. Dat gaat hem echt niet worden bij mij. Dat vind ik zo eng. Waar is mijn... Dat vind ik zo. Ik ben echt een bange poepert. Vroeger keek ik met mijn moeder, toen was ik heel jong. Voor de mensen die het niet weten, mijn moeder overleed toen ik 18 was. Maar zeg maar in mijn kindertijd. Keken wij. Kan ik me nog herinneren naar de serie Wie? De originele serie Wie? En zat ik de helft van de tijd achter mijn moeder geklemd omdat ik het gewoon te eng vond. Vooral als ze dan zo die gezichten eraf trokken en er kwam zo'n soort krokodil onderuit, lizardachtige. Of was ze dan gingen ze muizen eten, weet ik nog. Was iets met een muis eten. Nou, echt. No, thank you. No, thank you. Niet aan mij besteed. En dat doet me daaraan denken. Star Wars. Yes, please. Niet de nieuwe, de oude. De eerste zes. Nee, de eerste. Nee, alle negen mogen ze wel. Maar er zijn er nu al meer. Dat hoeft van mij niet. Nee. Je hoeft van mij niet. Al die films achteraan en al die series over en zo, Wessel volgt dat allemaal. Die is helemaal Star Wars gek. Dat hoeft voor mij niet. Ik ben niet zo van de tekenfilmpjes, hoewel ik natuurlijk wel en dat weten jullie misschien ook wel als je mijn video's regelmatig kijkt. Ontzettend gek ben op Winnie de Pooh. Wat vond ik nog meer leuk aan tekenfilmpjes? Ik weet dat ik vroeger de Smurfen heel erg leuk vond. En de Troetelbeertjes. Nou, maar die zijn zo cute. En dan gaat hij op zo'n wolk en dan trekt hij zo'n stukje wolk over zich heen als een soort dekbedje. En dan denk ik, oh, dat wil ik ook. En ik weet dat wij vroeger op woensdag altijd bij mijn opa en oma waren. Of later alleen bij mijn oma. En dan keken wij altijd He-Man en She-Ra en dat soort dingen. Dan had je op woensdag altijd ja, zo'n tekenfilmmiddag. Omdat iedereen dan op woensdagmiddag vrij was. Nou ja, alle kinderen in ieder geval. En wij gingen dan altijd op woensdag naar mijn oma.
Dan weet ik niet of dat was omdat mijn moeder ging werken. Maar mijn moeder werkte in het begin volgens mij. Ja, het was van die schoonmaakhuisjes, zeg maar. Maar niet echt dat je denkt... Nou, laat ik het zo zeggen. Als ik erover nadenk... Even de wenkbrauwen checken, hoor. Ja, nou, het feit dat ik erover na moet denken of mijn moeder in die tijd werkte... zegt al dat ik er geen last van heb gehad, in ieder geval. Ja. Dus of ze dat dan deed, ja, dat weet ik eigenlijk dus niet. Ik weet dat in de lagere schooltijd had mijn moeder van die schoonmaakhuisjes. Zodat ze gewoon nou, overdag bij ons was. Mijn vader was in het begin stoffeerder en behanger. Dat is zijn eigenlijke beroep. En later is mijn vader trambestuurder geworden. In Den Haag. Dus ja, nou dat. Ja. Ik wil even het pionierpaletje gebruiken. Maar dat zijn wel een beetje mijn favoriete dingen om te kijken. Ik hou dus van... ik hou sowieso van historie, van middeleeuwse dingen. Ja, je had ook zo'n film over Radboud. Redbad. Vond ik ook leuk. Ja, Mokromafia vond ik erg leuk om te kijken. Maar dan krijg je ook allemaal van die spin-offs en zo. En dan haak ik een beetje af. Dat vind ik nog meer leuk. Nee, dus ik hou een beetje van de originele Robin Hood. En dan is voor mij origineel met Kevin Costner. En in die tijd had je met Kiefer Sutherland en Charlie Sheen had je de Drie Musketeers. Een beetje dat soort kostuumachtige films. Ja, dat vind ik erg leuk om te kijken. Dat, ja, ik weet niet. Ik vind het ook heel leuk in het buitenland om kastelen en kerken en dat soort dingen te bezichtigen. Ik hou wel gewoon van die tijd. En The Witcher is op zich ook zo'n soort serie. Maar dat is zeg maar mijn grens van eng. Sommige dingen kijk ik dan zeg maar zo. Ja. Nou ja, dat. Wat vind jij het leukst om te kijken? Heb je tips? Wat je zegt van joh, dat is echt een leuke serie. Dat moet je echt kijken. Of ja, daar ben ik benieuwd naar. Want ik ben altijd in voor iets nieuws. Wat ik op een of andere manier maakt dit mijn lippen heel rood. Wat ik wel ik vind het moeilijk om iets om een nieuwe film te kijken als ik helemaal niemand van de acteurs ken. Ik hoef er maar eentje te kennen, maar een hele nieuwe cast zeg maar. Dat vind ik lastig.
Ja, dat vind ik lastig. Nou ja, gewoon. Als jij leuke aanraders hebt, laat het dan even weten. Oh. Dan gaan we nog even mascara doen. Kijk, als ik ze niet gekleurd heb, dan zie je er amper wat van. Gekruld. Zei ik gekleurd? Ik bedoel gekruld. Maar goed. Dat zijn dus mijn favoriete filmseries, dingen om naar te kijken. En een hoop daarvan heb ik echt al meer dan één keer gezien. Ook op YouTube vind ik historische dingen gewoon erg leuk om te kijken. Ik kijk heel veel naar Histories Forgotten People of The People's Profiles. Dat soort kanalen, zeg maar. Dat vind ik erg leuk om te kijken. En voornamelijk ook omdat je leert er ook dingen van. En dat vind ik, goed. Iedere gekse gebrek, moet je maar denken. Ik ben zover. Ik ga naar beneden. Lekker koffie drinken. Dennis komt zo weer thuis. Want die is even naar het strand met de honden. Dus dan kunnen die lekker even rennen. En dan gaan we vanavond Wessel weer ophalen. Want die komt vanavond terug uit München. Dit was een full face Chanel. Nee, Chanel. Oh, echt. Catrice in Essence. Maar dit waren eigenlijk allemaal nieuwe producten van de nieuwe lijnen. Behalve de lippenstift. Deze is van de Love Joy collectie van Catrice. Een paar maanden geleden. Verder is alles van de nieuwe collectie. Ik zie dat ik een... lekje heb gemaakt. Met de mascara. Bedankt voor het kijken. Zie ik jullie de volgende keer. Laat in de comments leuke series achter die je wilde dat ik kijk. Dan ga ik dat zeker doen en laat ik je weten wat ik ervan vind. Ik ben altijd in voor nieuwe series. Ik hoop dat ik je een beetje heb kunnen vertellen wat ik zoal leuk vind. Niet eng. Niet te spannend, kostuumdrama's, dat soort dingen, heerlijk. Maar de fantasie mag niet te ver gaan. Je moet het wel een beetje kunnen volgen. Het zou waar gebeurd kunnen zijn. Het zou waarheid kunnen zijn. Nou ja, je begrijpt wat ik bedoel. Dankjewel voor het kijken, tot de volgende keer. Doei!